Wij staan hier nu bij de BP en daar gaat deze meneer die gaat zo sluiten om 10 uur gaat hij sluiten. En dan wachten wij tot hij alles heeft afgesloten, dat hij veilig naar huis kan. En dan gaan wij straks onze weg weer vervolgen naar de volgende klus. En hoe lang zit je dan? Wij staan hier meestal een half uurtje, laat ik het zo zeggen. Dus het laatste jaar ook van zienst? Dan gaan wij hier staan. Oh ja. Ja, en dan wachten we tot hij vertrokken is. Ja, en dan is er mooi het zicht op. We hebben mooi het zicht erop. We blijven ook altijd in de auto mocht er wat gebeuren, zodat wij de politie zouden kunnen bellen mocht dat nodig zijn. We gaan hier niet snel de auto uit, ook niet hier. Nee. Nee, en dat heeft ook ermee te maken dat omdat we voor zijn veiligheid daar zijn, als wij eruit gaan en ze pakken ons ook, dan is de veiligheid ook helemaal weg. Hè? Dus vanuit de auto kunnen we veiliger voor hem werken en voor onszelf werken. Oké. Ja. Nou, dan maar even in de gaten houden dus. Dan moeten we het even in de gaten houden, ja. Wanneer hij vertrekt. Alles nog onder controle? Alles in de macht? Ja. Jazeker. Ja, het lijkt mooi rustig hè? Ja. En het is ook wel ontspannend eigenlijk zeker, of net? Zeker. Ja, we maken ons niet zo snel druk. Nee. Nee, dat doen we niet. Nee. En wat zijn jullie laat op pad? Ja, vertel mij wat. Ja. Jullie gaan de hele nacht met mij mee? Oh. Mooi. Wat leuk blowen, Jeroen. Oh. Nou, het mag zomaar. Dat vind ik wel gezellig hoor, een beetje aanspraak. Ja, dat snap ik. Ja. Ja. Ja, alleen werken vind ik ook altijd wel lekker, maar als we het even een beetje aanspraak is ook wel eens gezellig hè? Oké, ja. Ja, snap ik. Want anders dan zit je hier ik maar wat natuurlijk eigenlijk. Ja, zo is het. Zo is het. Maar het heeft een goed doel hè, en daar doen we het om hè? Ja, voor de veiligheid. Voor de veiligheid hè, ja. Daar doen we het voor. Zodat deze meneer straks ook weer lekker veilig naar huis kan. Ja. Nou, wij sluiten hier zo de hek af. Hè. Ik heb altijd even mijn lampje mee, want ik wil altijd even overal tussendoor een beetje kunnen zien of er geen insluipers toevallig zijn. Dan werk je een proppen nachts? Ja, ik doe een hoop nachtwerk. Ja. Maar is de nacht anders dan hoe thuis voor jou? Is de nacht, ja, op zich vind ik de nacht altijd rustiger. Het is wat minder hectisch. Nou, hier is voor de rest ik rustig hè? Het is hier ook lekker stil, maar daar hou ik ook van. Hè? Ik zeg altijd als het lekker rustig is, dan heb ik een goede werkdag gehad. Dan heb ik een mooie dienst gehad. Want dat is ook de bedoeling van de beveiliging, dat het rustig is. Ja. Ik hoor wel eens beveiligers die zeggen van we hopen dat er wat gebeurt. Ja, ik liever niet, want als er niks gebeurt, dan is alles veilig gebleven. Daar staan we toch een beetje voor als bedrijf en als persoon ook.